Oké. Nou, dank jullie wel. Ik zal nog heel even kort, dank voor je ondersteuning voor vandaag. Maar het is natuurlijk een bijzonder moment, want het heeft ook wel heel veel betekend, denk ik, dat we hier vandaag staan. Het heeft een hele grote aanloop gehad. Heel veel mensen hebben hier heel veel aan meegewerkt. Heeft ook af en toe wat vuur en emotie opgeleverd. Maar ik denk dat het heel fijn is dat we uiteindelijk wel weer verder gaan als één team, one team. We hebben de afgelopen weken, maanden aan gewerkt. En ja, representanten van het ziekenhuis, van de bloedbank en van het lab. Jullie gaan uiteindelijk echt als één familie verder. Eigenlijk waren jullie al één familie. We hadden al 3 stichtingen met eigenlijk hetzelfde bestuur, dezelfde raad van toezicht. We zaten ongeveer al een beetje in hetzelfde pand. Uiteindelijk is het echt nogmaals voor het hele mooie doel. En dat is de visie die wij als organisatie hebben. Eén organisatie is accessible healthcare for everyone without compromising on quality. En die kwaliteit, die leveren jullie. En ik ben daar ontzettend trots op. Mede namens Greg, mede namens het managementteam, mede namens alle mensen, alle medewerkers van Aruba. Trajecto de fusie, a começar eigenlijk orko ama começar trabalhar na HOH, na oktober 2021. Onde nós começar duna ideia de fusie duna forma. Nós começar papia com empregado nan di 3 fundações kulo abai uni. E durante a anno quasi nos a sigi preparatur documento nan legal passo nan legal, como também há mais sessão de informação para toda gente tariba e mesmo linha e awe nos por ser o processo aqui com o momento histórico aqui que nos logra a fusão entre as 3 fundações. Hopi danki um bien, danki na Marisol também, Sulima, full team de cada stichting, agora gaan we stichting e ja, nós está team agora gaan. Fusão que nós realiza awe, of mais bem a integração de todas as 3 fundações, não tem consequência para o cuidado, para o serviço que 3 organizações que brindam ao público, sino mais bem interno, trabalham também em serviço de hospital. Então, para as 3 organizações internamente, nós lo seguimos agora como one team. E esse é o logro de mais importante de integração aqui. No sempre tem